Welkom bij Lekker Eten, Marijtse. En mijn Astrid. En mij hoebelen. En mijn Margreet. Ja, want Margreet en Astrid haakt Joet voor de wien. En Oebele, dat is mijn privé-butler en mijn privé-chauffeur. Want ik ken Joet net al in de gaar, want het wordt Joet een spektakel. Maar eerst ben we hier op de skipperboerderij, want hier maakt ze skippertjes. Mooi, Oebele gaat er de hele dag door hier. Oh, vooral eerst. Hallo. Vooral je erin. Hallo. Oh, nou goeiedag. Oh, goeie. Rijtse? Ja, Mieke. Ja. Ja. Maar mijn hele gevolg. Nou, gezellig. Ja, dat ligt goed. Waar ben we hier? We zijn hier op Skippertjes Burgerij Tuskenboske Markt in Ordegeer, Gasteloon. Gasteloon, hè? Gasteloon. En je gaat skippen, wat Ja, net? klopt. Ja, en de skippen die jou nou molken, want er zijn lamen Ja, verzeld, hè? ja. En van die malkemaatjes met cheese. Skippertjes. Want dat wil ik je even zien. Mag ik even bij die zien hoe ze skippertjes maken? Dat mooi. Kleer. Skippertjes. Ja. Ja, en hoe maakt je we dat? Want ja, dat wil we graag weten, Marciano. Ja. Hoe maakt je we de skippertjes? Nou, Nou, ik niet aan. Ja. Ik ben één en al eer. wij hebben dus eerst skipmalker. Ja? En wat is tremsel voor spul? Ja, lepstremsel komt uit een kjellemaag en dat wordt molken met cheese. Dan pakken we het mes, Ja, en dan? je doet erin, Ja, je teelt het zuiver wat omheen. ja, En dan, als het goed stremd is, ja. En dat is het dan nou? komt er een gladde breuk. En dan is het goed en dan is het klaar om te snijden. Wij gaan snijden. En dat gaat heel langzaam. Oh, dat is heel langzaam. Ik denk dat je als een mixer, maar dat is net zo. Nee. Wat roept dat verschrikkelijk lekker, joh. En dan skep ik de wal rauw. Ja? Zo, vrouwje. En Oele. Ja. Dekseltje erop. Van Tuskenboske Markt. En dan moet de datum erop, hè? Want hoe lang bloedt het spul goed? Zondag. Zondag. Maar dan moet wel in de koelkast bewaren worden. Aha. Nou. En klaar is de cheese. Écoute le temps qui chante aux vagues sa détresse. Aime-moi, aime-moi, l'amour n'est qu'un rêve. Aime-moi, aime-moi, pour oublier le temps, pour oublier le temps. Dan zitten we hier mooi tussen de laam, hè? Ben je net lief? Hè? Nou, de mem jou een soort molken. En daar hebben we lekker de cheese van maken. En die hebben we klaar, Mieke. Ja, Dat ziet er goed uit. mooi. Ik zal dit eventjes tussendoor zetten. Er zit trouwens een mooi rechtje op, een lekker boutje. Wat is er trouwens voor meidje? Ja, wat gaan we er van maken? We maken er lekker foie van. En dat doen we met tomaat, basilicum, beetje brie, olijfolie, beetje zout. Neem hem samen even zien. Het is heerlijk. Ja, daar ben we al. Maar we zijn net alleenig. Maar Jen is Jen. Maar weet je wat voor spektakel het wordt? Wij gaan naar commissaris Nijpels. De man die gaat voort uit Friesland. Dit is mijn allerlaatste kans om mij hem nog even niet te zien. Dus, op naar Nijpels. Maar ja, tot. Half Leeuwarden. Nou, dames. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe is het ermee? Alles goed? Ja, goed, ja. Ja. Hoi, Hoi. Uit Nijpels. Maar eens even zien wat een gevolg hadden wij hierbij zijn. Heel Leeuwarden is uitgerukt. Fantastisch. Ja, wat een heel Friesland hebben Ja, gemobiliseerd. ja, dat is prachtig. Want wij maken er hier iets moois van, maar kom eens even maar, ken je deze man waar die hier niet zit?
Nee? Ken je deze man wel? Hey. Ja, hoi. Goeiedag, goeiedag. Hoi. We hebben de opdracht om er een feestje voor te maken. Ja. Dus het hele Modelspoormuseum is leeggehaald. En we gaan de schuur omtoveren in een geweldig speelparadijs. Oh, prachtig. Voor volwassen mannen, voor volwassen mannen. Schitterend. Oh, daar moest die schuurwarm stoken. Hartstikke mooi. Dus het is hoe het net alleen Prachtig. eten zien, het is een groot feest. Schitterend. Nou, Kom binnen. het gaat Zou ik on. Bij de commissaris, kom. We beginnen willen. En ben je een beetje man van eten en drinken of niet? Ja, als het zo uitkomt, wel ja natuurlijk. Ik ben lid alleen van, jerpels over. ik ben lid van 2 kookclubs. Eén in Breda Ja? en één hier in Oké, Langeweer. en is dat echt actief eten sieren of is Nou, dat dat is meer vooral van actief wat hebben we het eten. gezellig? Actief eten, Ja? actief drinken en wat is het gezellig. En af en toe ook nog een beetje culinaire activiteiten. Nou, ik leuk. Nou, die culinaire activiteiten wil weer ik even met jou doen. Dat is heel mooi. Ja, Ja, je stiert van alles. Ja, dat ga je goed jongen. We hebben skippertjes, want die hebben we van de morgen bij de plaats tussen Bosken maar ophellen. En we hebben het zelfs maken. En dit is echt een mooie skippertjes. Ja, dat is al lekker een beetje stevig worden. En daar gaan we iets lekkers mee maken, want dat doen we met breed. Mooi. Dat doen we met tomaat, met olijfolie, een beetje balsamico. En daar maak je een mooi taartje van. Dat is een lekker voorgerecht. En frisse basilicum. Dat is inderdaad zalig zeg. Dat roept lekker, hè? Lekker ja. Dat dacht ik maar even. Goed. Dan hebben we lamsbout. Jere. Die gaan we opbinden met kruiden en met knoflook. Steken we het helemaal in. Dat breden we in de pannen. Gaat in de oven. En dat met je steeds bedrijven met vet. En dan gaan we dat mooi trancheren. Daar doen we lekkere grienten nog bij. We stoven het lamsvlees. Ik maar mooie grienten. Nou, dit kan het beter. De vingers gaan we straks af. Dat dacht ik. Bij Die het slikje. Ja. Je kruisje hem aan de bovenkant, kruisje hem in. En aan de onderkant, in kruisje, de tomaten. Dan gaat er in het warme water, dan gaat het veldje eraan. En dan haal je het veldje zo. En dan snijden we zo. De tomaten die snijden we zo terug, zo met die. Zo. Hier. En dan snijden we hem zo terug. Dan haal je wij zo. Die siertjes die haal je er zo uit. Nou, dit kan je dus heerlijk gebruiken voor tomatensop en dat soort dingen. Is er geen tomaat-ontpitmachine of zo? Nee, die is er net. En dan moet je dat in blokjes snijden. En dat doen we dus, dat nemen we de tomaten concassé. En dan wordt dat zo meteen lekker met basilicum en een siepeltje. Ik zou zeggen, dat gaat helemaal los. Oh nee. Net het jebje snijden, hè. Niet te diep. Onderkant nog even, deze dwang, die nog even. En dan gaat die sa in het hitte wetten. En dan moet er dus 10 seconden in. Dus hier. Klaar. Dan draai je erin, net Nee. meer, dan draai je erin. Zo. Zo. Dan kun je eruit. Oké, zo. Kijk, zo. Kijk, het vuil is aan hier gedaan. Zo. Oké. Zie je zo? Bezoek. Je dacht niet dat je alleen kon eten vandaag, hè? Hé jongen, Kom even. ja, kom even naar je kijken, want we moeten toch even zien hoe het gaat. Vorige was toch? Ja, kom, help me maar interesseren. Hé, het is Ja. gezellig. Alsjeblieft, iets lekkers. Jezus. Iets nets. Ja, daar schrik je van, hè? Ja, je hebt het geschreven. Oh, dat is mooi, mannen. Alsjeblieft. Prachtig. Dank je. Nee, Herman, dan ben je op het stuit voorzitter van de MKB. Ja. Maar hoe ken je deze man? Ja, van de partij natuurlijk. Maar Heel lang, ja, heel lang. Ja, al heel lang. Al voor de partij. Ja, Al voor de partij? Ja. wij kennen elkaar van medio vorige eeuw. Medio voor de... Ja, we praten over 1970, 71. Ja. We troffen we elkaar in, ik geloof dat het in Soesterberg was, Contact aan Continenten. Er moest een 7e hoofdbestuurslid voor de JOVD worden verkozen. En ik had gehoord dat er in Brabant een zeker meneer uit Nijpels was, die ook kandidaat wilde zijn. En ik was ook kandidaat. En wij hoorden dat van elkaar en in contact met elkaar. Gelderland-Brabant. Ik kwam uit Nijmegen, is dat toen in Nijmegen. Ja. En toen hebben we Contact aan Continenten, weet ik dat mijn clubje, zeg maar een beetje aan die kant van de bar stond, en zijn clubje stond aan die kant van de bar. Ja. En toen stuurde hij zijn vriend Bert van der Stoel naar mij toe om te zeggen dat de heer Nijpels mij wel wilde ontvangen.
Nou, jullie zijn niet te laden voor me hoor. Nou, toen hebben we het zo opgelost. Ik zei, Oh, ja? hoezo? Dat Nou, helemaal hoezo? hier naartoe Ik kom komen. niet. Toen hebben ze laat maar naar mij toe komen als je wil komen. Nee, dat weet ik. Uiteindelijk was het niet halverwege, hebben we een halfwege aan de bar elkaar Een ontmoet. soort communistische oplossing was dat. En Arno Brok? Maar meneer Nijpels is wel de reden waarom ik doet iets lid worden binnen van de VVD. Want ik kwam uit een CDA-nest. Ja. Maar Nijpels, jong, fris VVD, toen dacht ik, wie ik kijk bij... Nog wel. Ja, ik zie je alleen maar nog. Toen nog wel, Ik ja. zie nog helemaal niks, je alleen maar nog. Ik sta met open mond te kijken hoor. Nee, maar dat is serieus. Nijpels is wel de reden best waarom ik doet iets lid worden binnen van de VVD. Ja. Ik denk dat er voor Arno nog een hele wereld in het verschiet ligt. Hij behoort tot de jongere generatie burgemeesters. Dus er kan nog heel veel gebeuren met hem. En ik hoop dus dat hij nog even voor Friesland behouden blijft. Want hij is natuurlijk een uitstekende burgemeester. En in Sneek moet nog heel veel gebeuren. Zo is het. We wachten je dat al. Maar wij gaan onder de slag, heren. Ik ga even maar de lamsbouw aan de gang. Ja, nee, En die maakt even in de oven en dat duurt een hele tijd. Dus, mooi halt er even praten en dan kan je hem even zien hoe we dat ondertussen doen. Mooie achterbouwt. We snijden hem eerst aan een lietstikje snijden we in. Lietse stikjes insnijden. En dan pak je een knoflookteentje. En die doe je erzij. En dat lost helemaal op. Dus je helemaal niks meer van. En het heeft een heel soort smaak. Daar komt een laurierbladje, want die hebben we hier ook nog bij lezen. Die doen we er natuurlijk ook nog in. En dan maken we nog even heel opbieden. En dan uiteindelijk er even uitsnijden. Die. Kijk hier. Ja, jongen? Zo. En dan breed je hem gewoon zo om. En dan scheur je het wel. Dat vlees, dat spant zich helemaal om. En dan laten we hem zo, laten we hem breden. Maar nou de kunst, hoe lang hou je hem hier nou zo? Af en toe scheur ik hem even onder de jas. Van hoe is de kleur? Maar thuis lijkt me niet zo verstandig als je met je hand gaat doen. Nee? Kijk eens, nee. Hier zit een kniestukje hoor, dan kan je hem bijpakken. De zijkant nog even. Ja. Zijkant even. Dan gaan de kruiden en de groenten erin. Zo. En dan lezen we die bout op die groenten. Zo. Heerlijk. Maar eens even chef. Dan pakken we nog een beetje extra boter bij. Want het mag goed in de boter lezen. En het smast er nog een beetje doorheen. En dan breed dat helemaal mooi in die pannen op. Deksel erop. Commissaris, had jij er nou even inzetten willen? Ja. Daar giet hem. Dat giet. Lekker mignon. En hoe lang moet dat erin? Nou, oor ongeveer. Dus wij gaan wel even tijd voor een hapje Het wie tiet. en een drankje. Over! Wie ben je? Kijk, ja. Alsjeblieft. Nou, blinden. En lekker stukje zien. Oh, blinden. Dit is goed. Ze rijden Brabanders op een rij. En hier Limburger, dat is wel wat anders. Maar je komen wel uit het zuiden waar. Ja. En dan bloeien je maar hingen in Friesland. Dat vinden wij prachtig, laat ik dat even voorop stellen. Maar wat zei Friesland je hem nou? Doe je hem hier nou zo lang binnen? Nou, zeg het maar. Ben ik nou eens benieuwd naar. Ja. De oudste en de wijste. De oudste en de wijdste. Hoe moet ik beginnen? Ja, dat weet ik net. Ik Nou, graag. Ik denk dat het toch wel een beetje ook het Friese eigen is wat je heel erg aanspreekt. Betrouwbare mensen, aardige mensen. Het duurt wel even voordat je ze goed kent hoor. Ja. Maar als je ze dan ook goed kent, dat is ook Dan dit is voor het elkaar. Ja, dat is ook goed voor elkaar. En prachtig wonen. Ik heb altijd het idee als ik vrijdagsavond uit Den Haag wegrij, dat ik bij Almere de deur achter me dicht trek en zeg, maandag ben ik er weer. Ga eerst lekker een paar dagen rusten en lekker naar Friesland toe. Heerlijk. Dus vandaar ook dat ik 500 meter verderop mijn graf heb gekocht. Ja. En dus ook blijf rusten uiteindelijk in Dieken. Met mijn vrouw voorop. Want zelfs als ik weg zou willen, dan blijft mijn vrouw hier alleen wonen. Dus ik heb geen andere Je keuze. broer, je gewoon rijden. Wij blijven gewoon hier wonen. En ik heb natuurlijk een aantal dingetjes nog in Friesland. Maar ik zou hier nooit meer weg willen. Je word je ook net waai? Nee, absoluut niet. Nee, het is een combinatie van de mensen, de ruimte, de taal.
in totaliteit de kwaliteit van het leven. Ja. En ja, ik viel me gewoon thuis hier. En ja, ik zou net graag voor het wollen. Dan mag ik een glasje wien erin. Heerlijk. Want die hebben we net vergeten brengen litten. We zitten hier 3 VVD-mannen aan tafel. En wat biedt de VVD-man dan om Friesland? Wij zitten hier gewoon omdat we Friesland mooi vinden. Omdat we ervan houden. We hebben de functies gekregen. We zijn er verliefd op geraakt. En het is een eeuwigdurende liefde. En het heeft niks te maken met VVD of met liberaal zijn. Maar dat zou voor heel veel mensen gelden, denk ik, die gewoon uiteindelijk kiezen voor een functie in Friesland. Maar ik denk dat Friesland veel liberaler is dan jij wel denkt. Ja, Absoluut. Ja. maar Friesen zijn wel vrijzinnige mensen. Dus vrijzinnigheid en liberaal wezen, dan hebben we het net hoe VVD wezen, dat lijkt wel dicht bij elkaar. Ja. Dus op hemzelf is het net zo nuver dat ik liberale mensen zo'n klik hebben met Friesland en met de Friesen. Dus resume, Friesland had het gewonnen. Ja, Friesland door Libbest in het. Ja. Prachtig tijdens Simmer 2000. Nou, zullen we daar dan maar op afsluiten? Gezondheid. Tjoch. Tjoch. Skippies. En ik heb een mooie wijnke van Roggebreer. En dat heb ik even mijn stekkertje hebben we er even uitgestekt. Maar eerst maak je even die heerlijke tomaat van jou maak je even om. Dan doen we eerst even een heel licht siepeltje in. En daar komt frisse basilicum in. Dat doen we direct terug. Een beetje zout komt erin en een beetje pieper komt erin. Als je er nog meer mengen, dan doe ik er een hele beetje mooie olijfolie in. De tomaat, die giet eerst een laagje giet erin. Ik heb er een mooie vormkaker bij. Dan komt er een skippertje bovenop. Dan drukken we die weer aan. Ja, en dan komt er weer een beetje tomaat bovenop. Je snapt het wel. En dan ga je voorzichtig die vormen nemen nou, zien dat dat nou zo lukt. Voorzichtig eruit halen, zien dat het zo lukt. Mooi mee. Tje. We hebben een mooi taartje. Hè? Doen we er een beetje olijfolie omheen. En dan garneren we dat oude maar een mooi takje basilicum. En ik zou je vertellen, zij is het helemaal klaar. Ik heb er nog één heel iets finishing touchje bij. En dat is een mooi peerschipske voor de kleur. Nou, wat vind je ervan? Bravo. Het geeft on. Hey. Is dat fantastisch? Gaan even naar de trein kijken, is natuurlijk. Hè? Oh, de trein. Ja, de trein. We hadden de trein hebben we direct bij. Zo, daar komen ze aan. Hoe ligt het dit? Dat is prachtig. De luchtjes even. Moet je op deze hoogte ook bekijken. Ja. Kijk eens. De 1254. AZS. Oké. President-commissaris geweest. Pardon. Geweest, hè. Geweest, ja. Het is failliet gegaan. Nou, Schitterend. wij gaan aan tafel. We gaan prachtig voorgerecht maken. Lekker de skippertjes. We gaan lekker eten. De Bogerman Big Man, die heeft een prachtig liedskreun. Wij gaan eten en we luisteren daarnaar. Speciaal voor jou. Is Friesland dat et zien huiteland? Van Friesland die et je in het brand. Maar Nijpels, waar hast o dien verstaan? Waarom kniepst o er tussenuit? Van Friesland wie et een beste set. En et stil al gauw het Frieske het. Want Nijpels, do hierst van us verlet. Waarom kniepst o er tussenuit? Bist al burg van kritiek, haast genoeg van politiek. Er is meer en bist op ziek, waarom kniepst al er tussenuit? In Friesland komt haast een onpartij, in Friesland de commissaris nij. Ach,
Nijpels, de tijd gaat het voorbij. Kniep er daarom maar tussenuit. Kniep er daarom maar tussenuit. Kniep er daarom maar tussenuit. Super, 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 super. Geweldig, hè? Bedankt. Mooi. Nou, een tuut van een commissaris krijg ik dat nog wel aan. Hè? Wil jij er ook in? Hey, smakelijk. Ja, dat doel. Een lekker glasje wien krijgen. Een prachtige lamsbout komt op tafel van onze charmante assistentes en onze butler Oebele. En meneer Hermans, hartelijk dank dat jullie hier als gast wijzen wonen. Meneer Brok natuurlijk, hartelijk dank dat je hier ik wijs woon. En onze gastheer van de Joen, want ja, dat ben je tiger bij tiger. We wensen je alle succes voor de toekomst. Graag dienen, Mignon. Mignon. En natuurlijk de Bogerman Big Band. Super. Lekker eten. Ontje.